Als ik aan mensen die niet uit Urk komen iets vertel over Urk, dan is het vaak over hoe gezellig het eigenlijk is om hier op te groeien. En over hoe iedereen eigenlijk om elkaar geeft en er toch wel is voor elkaar. We zoeken in onze samenleving overal naar diversiteit. En dat vind ik in Flevoland prachtig naar voren komen. Zo'n oude gemeenschap waar wij veel dorpsherstel te danken hebben aan de provincie Flevoland. Als we praten over de geschiedenis van Urk, dan hebben we het eigenlijk over de identiteit van een gebied. De plekken die belangrijk zijn om te laten zien. De vuurtoren, daar zie je prachtig dat Urk van een hoger niveau is. 10 meter boven de waterspiegel. De polders 6 meter lager. Je ziet de vloot, zijdelings het vissersmonument. Dan heb je een heel stuk geschiedenis bij elkaar. Ik vind het heel belangrijk dat ouders overdracht doen van de geschiedenis van Urk. Als ik vroeger bij mijn bab en bessie, mijn grootouders, kwam en zaten wij op de vloer te luisteren naar de verhalen die verteld werden. En dat zijn herinneringen die blijven. Ik denk dat Urk een van de grote voorbeelden in Flevoland is hoe groot het verschil is wat de politiek maakt. Omdat de keuzes die politiek gemaakt worden in provinciale staten waar de provincie haar geld aan besteedt, worden hier zichtbaar. Het laat ook de kracht van de gemeenschap zien dat ze zich kan moderniseren. En daar speelt de politiek een grote rol in. Dus het uitbrengen van een stem bepaalt wel degelijk mede de koers. Ook voor wat mogelijk is voor Urk vanuit de provincie gezien. We leven in vrijheid. Maak er gebruik van. Gewoon alsjeblieft stemmen. Je toekomst is ermee gemoeid.